Allemaal noobs! Allemaal noobs! Jongens, yeah! Lieken bij hier een poortje gaan. Oh. Dit is wel echt creepy! Even indruk maken op beesten, jongens. Oh, hij gaat lekker, hoop ik. Hij is wel echt ripped. Het ziet er even. Ik is dit! Nee! Hoi iedereen! Welkom bij een nieuwe spooraflevering. Dit in de noobs. Oh ja, ik moest migreren naar een nieuw ding. En zat zit hier in die map. Ik stap soms in het speltje net, jongens. Wij gaan lekker wij matten rennen. En ik volg dat lijntje daar maar. En ik hoop dat het helpt. En dat het doet. Wat hij eten, hè? Hij moet eten, hè? Het beestje wat eten, hè? Oh. Ben dit leuke beestjes? Ben dit levenbeestjes? Ben dit levenbeestjes? Oh, volgens mij min deze die beestjes dat het krijgt net waar. Oh, nee, ik krijg net. Oh, ik krijg net. Jammer. Ik moet die kant op. Oké, ja, daar moet ik heen. Oh, ik moet gewoon die patie volgen. Ik moet naar mijn volgende huis. Ben je zo leuk? Ben je zo leuk? Ben je zo leuk? Dat zijn de bondgenoten. Oh, dat zijn dus de bondgenoten. Jongens, ik ben saai goed in streamen. En die video's op maatje. Op maatje. Het is geen make-up hieken. Video's maatje. Oh, wat zijn dit voor beesten dan? Ben je zo leuke beestjes? Moet ik gewoon plantjes eten. En de waaivogel. Zo, nou hebben we plantjes eten en dan gaan we verder. Yeah. Is dat beest nou agressief of is dat orenbeest nou agressief? Welk beest is... Dat beest is nou agressief. Wat ben je voor beest? Rammo. Ben je mijn leef? Ja, je middelleef. Yeah! Je hebt dit net geclaimd. Hier worden toekomstige generaties geboren. Nice! Nice! Dit is very nice. Yeah! Boe! Wat maakt nou? Zoek nieuwe onderdelen om je te gaan ontwikkelen. Oké, jongens, dit zijn de noobs. Wij zijn level 15. Wij gaan onszelf ontwikkelen. Charmeren, dat matten wij, hè. Oké, waar is mijn liefie? Het was steeds een lelijk beest. Lid dat het een lelijk beest is. Het is een leuk beest. Het is een prachtig beest. Oké? Yeah! Oh, ik heb 159. Oké. Wat is sexy, jongens? Wat wil je me opvroren hebben? Want Jim zei dat het een lelijk beest is. Oké? Nou, wat je hem nou even zien met zeggen, wat je hem lelijk vindt om een beest, oké? Die is voort. En dan wil ik die. Jongens, dit leuke eertjes. Oh, dit is wel een beetje creepy. Dit is een beetje leeds. Dit hadden we echt net, hè? Dit hadden we echt maar net. Oké, ik heb Grutte bootje. Oh nee, ik heb hem staan. Dit wordt hem. Jongens, dit is toch prachtig. Dit is toch mooi. Hij is nou roze, ja? Hij is nou weer roze. Oorsroze, ja? Is hij nou beter? Ja? Je vindt hem nou leuker? Yes. Oké, wij gaan het paadje weer even volgen. Misschien is dat wel een goed idee. Ik moet eten vinden en ik moet bondgenoten maatje. Zeker.
Ben je hem leuk? Ja, deze ben agressief. Deze ben agressief. Die matten we maar net, hè. De bladdarden zijn bondgenoten. Je kunt genezen bij hun nest of ze toevoegen aan je troep. Kan ik aan mijn troep toevoegen? Maar waar zijn mijn Bernardo's dan? Dan maken we het Paatsie terugvolgen. Ik mag Paatsie weer terugvolgen. Ben je hem goed, leuk? Ben je hem leuk? Wat ben je? Ben je hem agressief of net agressief? Ben je hem agressief? Ben je hem agressief? Nee? Ben je hem net agressief? Wacht even. Misschien helpt het. Yes, het helpt. Yeah, poré. Het helpt. Nee? Ze klinken wat agressief. Ik denk dat ik je even voortmat. Ik mat je voort. Ik mat je voort. Ik mat je voort. Ik mat er voort. Ben je hem leuk? Jongetje, 15. Maar dan mag die 15, hè? En dan is het toch clear? Denk ik. Hoop ik. Want deze is meer leuk. Bondgenoten, please. Het ging zo makkelijk. De vorige aflevering ging ik zo makkelijk. Waarom gaat het nou zo... Oké, ik heb hem voort. Was dat mijn vrienden wezen? Ja. Ja. Ja, poeder. Maar voor de rest is niemand leads. Nee, het helpt net. Oh, dit is nou echt sad. Nee. Wat is dit? Wat is dit? Sprinten. Oh, ik krijg sprinten. Yeah. Dit keer even krijg ik wat sneller. Waarom kon ik nou pas achter het ekje sprinten? Nee. Ik ging maar hier een mapje en ik volg... Wat is dat voor beest, man? Wat is dat voor beest? Hoi, beest. En Max is... Oh, die is aardig boos, ja. Je voort. Ik word van die voort. Ik word van die voort. Oké. Oh, het is echt saffel als je saffel. Dit is net eerlijk. Dit is net eerlijk. Please. Dank je. Yeah, dan ga ik weer naar je dingetjes. Nou, want ik ben een hoers. Daar is mijn hoers. Maar we lopen in de buurt, boy. Echo. Lolik is heel erg agressief. Lolik is heel agressief. Oh, nee. Oh, deze ben je al heel agressief. Nee. Ik moet je voort. Ik moet je voort wezen. Help. Nee. Ik gedeer. Nee. Dit is niet mijn bedoeling. Is voort? Ze ben je voort. Oh yeah. Oh, we hebben heel volle nijdingjes. Hebben we niet een keer. Oh. Jullie wat schattigere eertjes dan. Jongens, je hebt allemaal pech gewoon. Ik bedoel dit. Zo. Dan doen wij dit. Jongens. Dit is prima. Nou liep het op een kip. Zo, en wat deze. Oh, wat die. Au. Wat heb je bedoeling? Die mat even voort. En dan doen we daar. En dan kunnen we hopelijk beter jongen. En dan geven we Shin wat het doet. Ik hoop het. Nee, die willen wij geen vrienden man bewijzen. Doen we? Oké, doen we. Prachtig beest. Begin de kleur voor die. Yeah!
Hebben we net naaibeesten, jongens. Ik vind het goed best. Mijn vriend vermaarde weg bij de vriend maar wien. Het lijkt van geen meter. Maar ik hoop dat jullie er heel erg van genoten hebben. Ik zou zeggen, abonneren op Chill. Jou even een like. En dan zie ik je volgende week weer met een nieuwe aflevering van Spoor. Dus zoek deze iedereen een hele fijne dag. En dan tot de volgende keer. Hey, doei doei!